Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Nou ja, het belangrijkste nieuws is allemaal gisteravond gevallen. Vannacht heel veel regen op Curaçao. En dat had veel consequenties voor de wegen. Wegen kwamen onder water te staan. Scholen die niet door kunnen gaan vandaag. En er zijn ook allerlei bomen omgevallen. Bij Monte Carmelo is ook een probleem met een huis ontstaan waarbij een muur is gevallen. In Coraspech is een deel van de muur om de kerk heen neergevallen. Dus er zijn allemaal zaken die te betreuren zijn. En dat allemaal vanwege de grote hoeveelheid water die op Curaçao is gevallen. Natuurlijk had het verkeer daar weer last van. En we hebben aan het eind van deze uitzending een interview met Meteo, waarin ze uitleggen wat zich precies heeft voorgedaan en ook wat we de komende tijd kunnen verwachten. Opnieuw problemen met afwatering. Natuurlijk, elke keer als er problemen zijn met zoveel regenval op Curaçao, is dat duidelijk zichtbaar bij de rooien. De afwatering op Curaçao is niet zoals het zou moeten zijn. De basis ligt er wel, maar het onderhoud is vaak een probleem. En als er te veel vuil in de rooien zich heeft verzameld, of als er te veel planten daar en bomen daarin groeien, dan functioneert het niet. En dat was duidelijk te zien onder meer bij Biesheuvel, maar ook bij Monte Carmelo en in het Montaña-gebied was te zien dat de rooien overstroomden en dat had weer gevolgen voor sommige huizen die daardoor ook te maken hadden met wateroverlast. Enorme schuld bij FKP. Het is de opening vandaag van de Extra, de enorme schuld die er bestaat bij Centro di Barrio Otrabanda. Die heeft die schuld bij Fundación Cas Popular. Het gaat om een schuld die al 23 jaar bestaat en inmiddels is opgelopen tot meer dan 700.000 gulden. Er is een zaak voor de rechter hierover geweest, omdat de FKP eist dat SBO, de Centro di Barrio Otrabanda, de schuld betaalt, terwijl SBO vraagt om de schuld kwijtgescholden te krijgen. Deze is namelijk inmiddels zo groot geworden dat de buurtorganisatie deze niet meer kan dragen. Caracas Bay in slechte staat, en dan gaat het niet om het water, maar dan gaat het om de palapas die in de buurt van Caracas Bay te zien zijn en waar de bevolking lekker kan genieten van het mooie weer en van de zee aldaar. De Extra plaatst vandaag foto's van de palapas, de zitjes, de beschuttingen en die zijn voor een groot deel in slechte staat en dat betekent dat er te weinig aandacht is voor het onderhoud hiervan. Het is treurig omdat het natuurlijk een mooie toeristische trekpleister is, maar dan moeten de spullen wel op orde zijn, zo meldt de Extra vandaag. Toerisme moet beter betaald, dat zegt de minister van Economische Ontwikkeling, Rui Sandro Seintje. Gisteren tijdens een persconferentie gaf hij aan dat toerisme belangrijk is voor Curaçao, steeds belangrijker voor de economie van Curaçao. En dat het niet zo zou moeten zijn dat zo'n belangrijke sector ook tegelijkertijd een sector is waar eigenlijk relatief lage lonen worden betaald. Hij doet een oproep tot het verbeteren van het toerisme en dat houdt ook in meer betalen voor de arbeid aldaar. Hij kan natuurlijk niet in de zakken kijken van de ondernemers, maar hoopt wel dat op die manier het toerisme op Curaçao een steun in de rug krijgt. 700.000 cruise-toeristen in 2023, dat is het streeftotaal. En dat zal ook gehouden worden, dat zegt Sam Ayoubi van CPA. Gisteren tijdens de persconferentie, waar ook Rui Sandro Seintje, de minister van Economische Ontwikkeling, sprak, zei Ayoubi dat we nu al bijna, dus met de maand september meegerekend, bijna 500.000 cruise-toeristen hebben gehad. Dan blijven er nog oktober, november en december over. En volgens Ayoubi moet dat voldoende opleveren om het streeftotaal van 700.000 cruise-toerisme in 2023 te halen. Van Huffelen, lijstduur D66. Momenteel is Alexandra van Huffelen nog demissionair staatssecretaris van Koninkrijksrelaties en Digitale Media. Ze is wat dat betreft nog druk bezig, maar voor de verkiezingen in Nederland. En trouwens, ze is niet staatssecretaris van Koninkrijksrelaties en Digitale Media, maar van Koninkrijksrelaties en Digitalisering. Excuus daarvoor. En voor de komende verkiezingen is zij lijstduur voor de D66. Dat is door de partij bekendgemaakt. Ze zegt ook dat ze trots is om als vertegenwoordiger van het Koninkrijk te duwen. Ik heb me toegewijd aan de Caribische eilanden binnen ons Koninkrijk met vertrouwen en respect voor de dingen die elk eiland uniek maken.
Ik ben er trots op bij te dragen aan deze democratische traditie en ze hoopt terug te keren in het kabinet, onder meer om meer te kunnen blijven doen voor het Caribisch gebied. Dit was het belangrijkste nieuws tot nu toe. Even naar de reclame en dan hebben we meer nieuws voor u. Família Cooperá, Saco Censo 23 tapahan un vista total, correcto y anónimo de tour habitante y vivienda. Después que un encuestador visita bo familia y vos llena gente e encuesta junto, te pega un sticker na un caminho visto parte pa fora de bocas como prueba que bo hogar ta conta. Família Cooperá ahaya ng sticker y nang ta contento paso nang cumpli. Y tate aqui 10 anos trobe lo bem é seguinte censo. PCI é família que a cooperar. Abo também. A la vez, família cooperar está contento de por ajuda informar abo. Danke de antemano de parte de CBS e censo 23. Panosa como está. Ja, we hadden het er net al over, de hevige regenval op Curaçao. Waar ligt het nu aan? We spraken erover met Andy Luciano, de hoofd van de Weerkamer van de Meteorologische Dienst van Curaçao. Hij is ook verantwoordelijk voor het wekelijkse overzicht, de Boletín Semanal, waarin steeds wordt aangegeven wat we de komende tijd konden verwachten. Gisteren was er al aandacht voor deze vervelende situatie die we nu hebben. En volgens Luciano kan het ook zomaar zijn dat we ook vanavond weer veel regenval krijgen op Curaçao. In de afgelopen dagen hebben we eigenlijk vooral in zo'n 5-day forecast hebben we gemeld dat we deze dagen weer zullen krijgen met plaatselijke buien met kans op onweer. En wat we gisteravond hebben, gisteren hadden we ook onze Boletín Semanal, waarbij we zeiden dat er een storing eigenlijk in onze regio zit. En op dit moment heeft deze storing 70% kans gedurende de komende 7 dagen om tot tropische cycloon te ontwikkelen. En deze storing eigenlijk, die maakt de weersomstandigheden gunstig voor de ontwikkeling van significante bewolking boven onze regio. En ja, dat was eigenlijk gisteren gebeurd gedurende de nacht en vroege ochtenduren. Dat er significante bewolking heeft ontwikkeld boven onze eiland en tot enkele buien leiden met weerlicht en donder. Oké, want het is meteen weer, als er zoveel regen valt, zie je het meteen. Hè? Er is meteen overstromingen, scholen die dicht zijn, bomen die omgevallen zijn. Maar u zegt, de meteo had al een bulletin uitgebracht, dus we waren eigenlijk op de hoogte dat dit kon gebeuren. Ja, de Boletín Semanal, dat is eigenlijk elke maandag maken we een video. En daarin was er uitgelegd dat de storing in onze regio, die eigenlijk is, je kunt zeggen, verantwoordelijk voor de vorming van wolken die deze type weer veroorzaakt. En helaas, hier op Curaçao zijn enkele plaatsen die gevoelig zijn voor regen en die worden gewoon eigenlijk overstroomd eigenlijk. Ja. Dan gaan we naar het SOAW Vierlandenoverleg. Dat vond eind vorige week plaats en daarin sprak onder meer de Nederlandse minister van Armoede, Carola Schouten. Zij keek terug op een succesvol eerste Vierlandenoverleg op het sociale domein. En ze hoopt dat er meer zullen volgen. Wij hebben een heel goed eerste Vierlandenoverleg gehad. Sint Maarten was hier ook digitaal bij aanwezig. We hebben gesproken over hoe we de mensen goed kunnen helpen. De mensen die op onze eilanden, in onze landen wonen. Maar die ook vaak tegen veelzelfde problemen aanlopen. En hoe we ook met elkaar kunnen ervoor zorgen dat we het eigenlijk ook beter kunnen maken voor de mensen. In bijvoorbeeld ook de uitvoering, hoe we goede ervaringen met elkaar kunnen uitwisselen. Maar ook heel praktisch als er zaken zijn die we met elkaar moeten oplossen.
dat we die ook kunnen bespreken met elkaar. Dus het was heel fijn dat we hier vandaag aanwezig konden zijn voor het eerste vierlandenoverleg op het sociaal domein. Zoals bekend heeft Nederland op basis van een rapport van Glen Today het sociaal minimum gerealiseerd, of dat willen ze realiseren. Maar de belangrijkste beslissingen die Nederland voor Bonaire, Saba en Statia heeft gemaakt is het verhogen van het minimumloon en ook het verhogen van de uitkeringen. Op die manier moet er zeg maar een sociaal minimum bereikt worden en dat er minder mensen in de armoede leven. We vroegen Carola Schouten of dit ook voor Curaçao een idee is. De heer Today, Glen Today, heeft vandaag ook uitgelegd hoe hij zijn rapport heeft opgesteld. Dat wij hebben gevraagd om te zien hoe een sociaal minimum op Caribisch Nederland eruit zou moeten zien. Wij hebben als Nederland besloten om ook stappen te zetten om het sociaal minimum ook te realiseren voor Caribisch Nederland. Dat hebben we vandaag ook besproken, hoe we dat ook willen gaan doen. En uiteraard is het allemaal aan de landen zelf om daar keuzes in te maken. Maar wij hebben hier wel toegelicht hoe dat er van ons uit gaat zien, ook op Caribisch Nederland. Voor minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn van Curaçao, Roetmildo Lamoni Cecilia, is het een interessant onderwerp waar ze zeker verder over willen praten. En ook zullen ze gaan praten met Today over het instellen, hoe je zo'n sociaal minimum instelt. En wellicht dat het ook voor Curaçao gaat gebeuren. Dan gaan we naar een Nationaal Onderwijscongres. Dat vindt morgen plaats. En we spraken erover met Jeroen Rauwgoor. En hij is van het Nationaal Onderwijscongres Caribbean. We vroegen hem, wat is dat precies? Het Nationaal Onderwijscongres Caribbean, dat is een event voor de professionals in het onderwijs en de kinderopvang. En daarmee bedoelen we eigenlijk degene die werken met de kinderen en de jeugd in de leeftijd van 0 tot 18 jaar. Ja. En dan lesgeven, in de kinderopvang werken als professional daar. En die voorzien we van een aantal sessies waar ze zelf kunnen kiezen waar ze naartoe willen gaan. Allemaal inhoudelijk met hun werk te maken hebben. Het is echt inhoudelijk, dus vakinhoudelijk. En dan kunnen we het hebben over, er zijn sessies rondom rekenen, er zijn sessies rondom taal, digitale geletterdheid. Is echt iets waar we mee bezig zijn met z'n allen. 21st century skills. Maar we hebben bijvoorbeeld ook sessies rondom tekenen. Hoe kun je je boodschap overbrengen door middel van tekenen? Geweldige sessies op verschillende niveaus. Dus ook voor de jongste kinderen die begeleid worden. Maar ook voor het managementteam. Er zit muziek erbij. Allemaal op de inhoud gericht. Zodat ze eigenlijk de dag daarna er direct mee aan de slag kunnen. Ook vroeg Rauwgoor iets meer uitleg te geven wat de mensen kunnen verwachten. Het congres vindt plaats in de UNA. We hebben één sessie, één ruimte. Dat is de aula van de universiteit. Daar gaan de 198 in. Daar doen we de grote sessies. Dus de grote lezingen. Bijvoorbeeld rondom, ik zal even kijken welk aanbod we daar precies in hebben staan. Rondom dyslexie gaan we daar een sessie geven. Zeer interessant onderwerp. En alle andere ruimtes gaan er tussen de 20 en de 40 personen in. Dat hangt een beetje af van het onderwerp. Oké, en de sessies zijn in het Nederlands, hè? Deels. We hebben namelijk niet alleen Europese experts. Het is een blended congres. Dus dat betekent dat we Caribische experts en Europese experts hebben. Die vormen samen de expertise van het congres. We hebben dus ook mensen vanaf Curaçao zelf. En we hebben de voertaal in de sessie overgelaten aan de keuze van de spreker. Dus als die persoon het graag in het papiaments wil doen, helemaal goed. Liever in het Engels? Prima. De mensen die uit Europa komen, uit Nederland, ja, die hebben de voorkeur voor Nederlands. Ja. Maar de lokale mensen, absoluut ook de vrijheid om in het papiaments. Voor wie meer wil weten over het congres, gaat naar de website www.hnocc.nl. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Wij zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.